Aantal Friesen met een coronabesmetting meer dan verdubbelen. Het kabinet kondigt ingrepen maatregels aan. Evenementen, bijeenkomsten met meer dan 100 personen worden in heel Nederland afgelast. Politie en recherche doen gebiedwaardig onderzoek bij Sleet in Kwajum. Het plak dat het lichaam van Karin Griepstra verliezen maanden vond waard. Een goeie jongen en welkom bij Friesland Joert van Toorns die 12 maart. Blijf thuis bij klachten neusverkoudheid en of hoesten en of keelpijn en daarbij eventueel koorts. En mijd sociale contacten in afwachting van de ontwikkeling van het ziektebeeld. Evenementen, bijeenkomsten met meer dan 100 personen worden in heel Nederland afgelast. Mensen in heel Nederland wordt opgeroepen zoveel mogelijk thuis te werken en of de werktijden te spreiden. Mensen wordt dringend verzocht bezoek aan kwetsbare personen, ouderen en personen met verminderde weerstand om dat bezoek te beperken. De instellingen van het HBO en de universiteiten geldt dat zij grootschalige hoorcolleges het beste vanaf nu online kunnen aanbieden. En dan wil ik iets zeggen over het basis, het middelbaar onderwijs en het mbo. Want daar zien we op dit moment geen reden om scholen te sluiten of andere maatregelen te nemen. De reden is dat daar weinig besmettingen zijn. De omgeving op die scholen is ook minder internationaal. En jongeren, dat weten we, zijn niet de groep met de hoogste risico's. Deze maatregelen gaan heden in en blijven in ieder geval geldig tot en met het eind van deze maand, dus tot en met 31 maart 2020. Ingrepen maatregels vanuit Den Haag om de coronacrisis te beteugelen. Ik praat er dadelijk verder over met Sibrand Buma, hij is voorzitter van de veiligheidsregio. Margrethe Graaf, directeur van GGD Friesland en verslagjouwer Gerrit de Boer. Maar eerst hebben wij contact met commissaris van de Koning Arno Brok. Een goeie jong. Ja, goeie jong. Ja, je was van de middag bij de persconferentie van premier Rutte, minister Bruins en het RIVM. Vinden jullie de maatregels terugte? Ja, ik denk dat het heel zaakkundig is wat het Rijksregering nou doet. Ik werk in de Tweede Kamer en Elsenien zie het bij de televisie om te zien wat de uitkomst van het extra kabinet zo is wie. En de wie brede instemming van deze onpak. Ik denk dat het Rijk goed acteert. Den Jonken acteert zo'n verleden week uw veiligheidsregio en de GGD ook goed. Dus als Elsenien gewoon de goede dingen oppakt en Boppen al rustig blijft, dan kunnen wij ook beziekje in Friesland en daarboven dat alles een beetje in balans blijft. Ja, want wat budget dit nou van Friesland? Nou ja, Jo de voorzitter van de veiligheidsregio en van de GGD ook in de studio zitten. Die kunnen daar vanuit de actualiteit denk ik het beste, het laatste nieuws over brengen. Ik stel vast dat uw mensen die bij de veiligheidsregio werken en ook de bestuurders wakker actief binnen om alles in een goede balans te houden. En ik denk dat Elsenien in Friesland, of het nou publiek of privaat is, jongen de stellingname van het Rijksregering de goede dingen dwaan. En dat geldt begelijks ook voor de provinciale organisatie. Wij zullen direct op acteren. De mensen altijd kunnen thuiswerken. Wij houden geen Rutte-geerkomsten meer. Wij ontvangen geen kosten uit het boeteloon. En wij zullen naar aard en schaal beziekje de goede dingen te doen. Dank u wel, commissaris van de Koning Arno Brok, live dus vanuit Den Haag. Ja, 3 dagen is het coronavirus in Friesland en de gevolgen zijn goed te merken. De mensen met mij aan tafel die binnen al skoffend waanden, maar het onderwerp een goeie jong. Ja, Jim persoonlijk, ik kan me voorstellen dat het drukke tijden binnen. Is dit het enige wat Jim op dit tijd met waanden binnen? Voor de directeur publieke gezondheid van de GGD geldt dat zeker. Voor de burgemeester nu langzamerhand wel in belangrijke mate. Ik ben dus ook nog voorzitter van de veiligheidsregio. Maar daar staat tegenover dat veel bijeenkomsten die ik zou moeten doen weer niet doorgaan. Dus voor mij is de planning anders. Maar inderdaad, dit is nu wel de hoofdtaak die wij hebben. Ja, en wat jou onbelangrijk vanuit de GGD. Je bent natuurlijk alle dagen al in het nieuws, maar dit is niet meer gewoon het enige onderwerp dat je op dit stuit moet aanhouden.
Nou, het is zeker niet het enige onderwerp. De rest van het werk gaat ook zo goed en zo kwaad mogelijk door, uiteraard. Maar het is wel het belangrijkste onderwerp. En wij schalen hier wel voorop. Ja. Ik denk dat het ook belangrijk is om meteen te zeggen dat de organisatie, de veiligheidsregio, maar ook de gemeenten zijn dus heel erg hiermee bezig. En wij halen niet mensen uit kasten of iets dergelijks, die deden ander werk. En dat betekent dat je de komende tijd, ik merk het ook bij de politie, andere organisaties er echt wel rekening mee moet houden. Dat normale klussen misschien iets minder gedaan worden en iets langer op zich laten wachten dan deze. Dus ik hoop dat in deze tijd waarin we samen deze crisis willen bezweren, we ook beseffen dat de organisaties maximaal werken, maar in de eerste plaats hieraan. Ja. Als we even zeggen naar het totaalbeeld wat we nou in Nederland hebben, dan zitten wij officieel op 614 besmettingen. Zo'n van deze besmettingen die zitten in Friesland. We hebben een kaartje maken en daar kunnen we zien dat er nou 2 besmettingen binnen op de Gediek, 1 in Drachten. Dit is een Wien al bekend, maar zo'n Joet zijn er ook besmettingen bij kwamen in Ljouwert, Snits, Ter Kappelen en in Balk. Ja, die laatste Balk dat is niet correct bekend worden. Hoe is het met de patiënten? Nou, in Balk is een man die nou opgenomen is in het ziekenhuis in Sneek. Ik ga alweer in het Fries over, dat is een automatisme. Excuses, ik ben gevraagd om in het Nederlands antwoord te geven, zodat iedereen het kan horen. Omdat er op dit moment ook mensen die geen Fries beheersen misschien naar de zender kijken om het Friese beeld te krijgen. In Sneek ligt hij in het ziekenhuis en daarom, hij ligt niet voor niks in het ziekenhuis, dus daar is het ernstiger mee. Maar met zijn gezin gaat het naar omstandigheden goed. Is bij hem te achterhellen werd het wijka? Dan moet ik even mijn speakbriefje erbij, want het is lastig om met 7 persoonlijke verhalen nog bij te houden waar het vandaan kwam. Het is... even kijken, ja. De patiënt komt inderdaad uit Balk. Het is een 40er. Het ziekenhuis heeft het vastgesteld. De man is in isolatie. Hij is aan de beterende hand, dus dat is op zich mooi. En de gezinsleden zijn dus uit voorzorg in thuisisolatie. Verder is het ziekenhuis, zeg maar, die monitort hem tot het interne contactonderzoek is afgerond. En wij hebben nog niet de bron, zeg maar, kunnen vaststellen. Nee, hij heeft net op skivakantie geweest of iets, of in contact geweest? Nou, dat is mij op dit moment niet bekend. Nee, oké. Mevrouw de Graaf, Johien, nog een laatste bericht voor de mensen thuis, belangrijke informatie. Ja, dat is eigenlijk herhalen we die boodschap ook. Maar ik kan me voorstellen dat mensen nu met vragen zitten. En dan zeggen we van, goh, kijk nou vooral op de website van RIVM. RIVM.nl, daar zit de meest actuele informatie op. Onze site van GGD Friesland wordt ook bijgewerkt voor de Friese situatie. En het landelijk informatienummer is 0800 1351. Duidelijk. Dank u wel, Allegerre, dat je om tafel komen wonen om te praten over deze coronacrisis.